Het was een heel gedoe en er was ook van alles en nog wat ontstoken. Op een gegeven moment was het zo erg dat ik echt volledige medicijnen slikte, maar niks werkte. Hallo vanuit de benen. Ik vond het douche en het bad een heel gaaf uitzicht over de benen. Goedenavond en wat leuk dat je weer kijkt naar een nieuwe weekvlog. Ik open hem nu echt op een random dag. Er zullen wat verschillende beelden zijn van de afgelopen dagen en van vanaf nu tot aan het eind van deze week. Maar ik heb afgelopen weken niet echt heel erg gevlogd. Ik heb niet echt de behoefte gehad om dingen vast te leggen. Dus vandaar, dan weet je dat. Wel heb jullie als het goed is op mijn Instagram het een en ander voorbij zien komen. Wat ik allemaal deed met mijn dag. Dus als je dat in de gaten wil houden, moet je zeker even mijn Instagram volgen. Dat zal ik nu even in beeld zetten. Maar ik ben even helemaal klaargemaakt. Ik kom ook niet helemaal lekker uit mijn woorden, merk ik. Maar ik voel me ook nog niet helemaal heel lekker of zo. Want nou, ik zal je heel even bijpraten anders. Ik zet heel even de camera ergens neer. Op de rand van mijn bed. Dan kan ik jullie even bijpraten. Ho, hij beweegt een beetje. Ik heb namelijk afgelopen anderhalve week ongeveer heel erg last gehad van kies- en zenuwpijn. En ik ben twee keer naar zo'n spoeddienstding geweest daarvoor. Omdat ik een fikse wortelkanaalbehandeling had. En ik weet niet of ik dat ooit een keer heb verteld, maar het schijnt allemaal best wel ingewikkeld te zijn in mijn mond voor tandartsen om dat te fixen. Dus dat was een heel gedoe en er was ook van alles en nog wat ontstoken qua zenuwen en deed gewoon echt heel veel pijn. En op een gegeven moment was het zo erg dat ik echt volledige medicijnen slikte, maar niks werkte. Dus toen moest ik ook nog een keer heen en toen ben ik aan een antibiotica kuur gezet. En nu slik ik ook diclofenac en paracetamol. En moet ik ook maagbeschermer hebben omdat ik best wel heftige medicijnen slik. En mijn maag daar niet zo goed tegen kan. Dus vandaar dat ik nog niet helemaal lekker misschien uit mijn woorden kom of wat dan ook. Dan weten jullie dat. Ik ben ook nog een beetje trillerig of zo, denk ik. Maar ik dacht, ik praat jullie even bij. Dus dat is de afgelopen anderhalve week is dat aan de gang geweest. Ik ben afgelopen maandag, dus nu vrijdag, ben ik voor de tweede keer heen geweest. Dat was heel pijnlijk, want ze gingen het weer openmaken wat ze dicht hadden gemaakt. En er kwam nog veel meer ontsteking uit. En dat hebben ze ook schoongespoeld toen. En ze hebben dus op een levende ontsteking, wat nog niet helemaal eruit was, met een soort van ja, zwembadwater, zo rook het in ieder geval, erop gespoten. Dus dat was echt super pijnlijk. Maar met die nieuwe medicijnen helpt het wel wat meer, heb ik het idee. Heb ik er wat minder last van. Maar ik ben nu best wel bang dat als ik straks weer die medicijnen niet moet gaan slikken, zeg maar, dat het dan weer terug gaat komen. Dus ik hoop niet dat het zo gaat zijn. Maar ik moet nog een paar dagen die antibiotica kuur slikken. Of nou ja, oplossen in water en dat dan nemen. Maar ja, dus ik dacht, ik hou jullie even op de hoogte daarvan. Dus vandaar ook dat ik de afgelopen anderhalve week, twee weken ongeveer niet echt heb gevlogd. Ik heb wel wat leuke dingetjes gedaan, maar dat hadden jullie dan op mijn Instagram kunnen zien. En verder was het een beetje af en aan dat ik me heel slecht voelde. Ik heb echt heel veel geslapen die tijd en voelde me echt gewoon niet lekker. Dus dat was echt niet heel erg leuk. En mijn ouders waren ook niet thuis in eerste instantie. Bij de eerste keer dat ik naar die spoedding moest. Toen was ik alleen thuis met Marleen. En toen was ik echt heel ziek. Ik had hele best wel hoge koorts. En voelde me echt heel ziek. Dus dat was ook niet fijn dat dan mijn ouders ook niet in de buurt waren of zo. Die waren toen in Frankrijk. Dus vandaar dat ik gewoon niet echt heel veel heb gevlogd. Ik had ook niet echt de behoefte. En
heb nu gewoon een beetje het idee van ik ga nu gewoon even een beetje rustig aan weer ermee beginnen. Ik ga straks lekker uit eten met Angelica. We gaan naar een restaurantje genaamd Luca. Ben ik nog nooit geweest, maar Angelica stelde dat voor. Dat vind ik wel heel erg leuk. Dus daar gaan we straks gezellig naartoe. Aan de Haarlemmerstraat zit dat. Het zit ongeveer een kwartiertje lopen vanaf Centraal. Dus dat ga ik straks lekker lopen. Vind ik wel even lekker even in de buitenlucht. Dus ik neem jullie mee daar naartoe. En dan zien we Angelica ook weer, jullie en ik. Ik heb haar echt super lang niet gezien. Dus daar heb ik wel heel veel zin in. En ik heb net even wat content geschoten. Want ik had wat samenwerkingen binnengekregen die ik moest shooten. Dus dat heb ik net eventjes gedaan. En ik moet zo eventjes heel snel op mijn laptop mijn stage aangemelden. Voor na de zomervakantie. Ik kom echt niet lekker uit mijn woorden. Sorry daarvoor trouwens. Maar dus dat ga ik even proberen nog te doen voordat ik de deur uit moet. We hebben afgesproken om 6:15. Dus ik ga straks de deur uit. Ik zal jullie wel even laten zien wat ik aan heb. Oké, wat ik aan heb voor uit eten is, ik heb deze broek aan van Naked. Dit is de collectie met Claire Rose volgens mij. Met zo'n split aan de onderkant. Mijn sneakers zijn van de Sasha. En dit topje is van Naked. Echt heel leuk. Alleen die bandjes zakken mij dus de hele tijd af. Dus misschien had ik een maatje kleiner gemoeten. Maar het is een beetje vervelend. Want ik vind hem hier wel gewoon fijn zitten. Dat hij niet heel strak zit ofzo. Dus dat is het enige wat ik een beetje irritant aan dat topje vind. Maar dan trek ik ook nog trouwens mijn blazer erover aan. Deze rode, die kennen jullie denk ik wel. Die heb ik echt al super lang van de Mango. Dus die doe ik er straks nog over aan. Gelukkig is de zon lekker gaan schijnen. Dus ik hoop dat het niet gaat regenen. Maar ik neem voor de zekerheid nog een paraplu mee. Want het zag er wel naar uit dat het ging regenen straks. Dus ik ga even heel snel mijn laptop erbij pakken. Eventjes wat dingetjes fixen. Ik hoop dat ik het red allemaal. En dan ga ik daarna naar Angelica. Maar ik moet eerst even al die medicijnen net gaan, die ik net opnoemde, al gaan nemen. Dus dat ga ik nu doen. Moet ik 3 keer op een dag doen. Trouwens best wel veel. Dat ga ik eventjes doen. En dan ga ik daarna even mijn lipgloss spulletje opdoen. En even mijn spullen bij elkaar pakken. Ik neem ook mijn Polaroid camera mee. Ik hoop dat ik even een leuk fotootje kan maken van ons samen. Dan kunnen we die op onze galerijmuur zetten. Ik heb nu al een fotootje van Marleen en mij er neergezet. Dit was van Kasteel de Haar. Daar waren we geweest. Daar heb ik niet gevlogd. Maar dat is wel op mijn Instagram voorbij gekomen. En er komt nog gewoon reels van online. Dus dat kan je daar allemaal gaan bekijken wat we daar hebben gedaan. Het is echt super mooi kasteel. Bij Utrecht ligt dat. Maar ja, ik ga even de laatste dingetjes doen. De laatste dingetjes fixen. En dan onderweg naar het restaurant. Echt heel veel zin. Het is een Italiaan trouwens. Echt heel veel zin. Echt heel veel trek. Maar eerst nog even een paar dingetjes fixen. Dus dan zie ik jullie later. There's not much to do. When all I can is thinking about you, not doing well. Don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. Oké, goedemorgen allemaal. Het is vandaag zaterdag en vandaag is Pride. Dus ik ga zo lekker de stad in. Ik heb met Angelica en haar zus afgesproken. Ik moet nu ook gaan. Dus dit is mijn outfit. Niet echt heel bijzonder. Angelica heeft nog een soort van gekleurd bandje mee. Die neemt ze mee voor mij. Maar wacht even hoor. Ik ga even mijn spullen pakken ondertussen. Maar we gaan dus een soort van route lopen. Want het is nu niet met bootjes. Maar op een andere manier is het nu geregeld. Ook vanwege de hele situatie van nu heb ik het idee. Volgens mij ook sowieso trouwens. Maar ik ga even snel weg, anders kom ik te laat. We moeten namelijk een bus halen zo. En dan gaan we vanaf het Martin Luther King Park volgens mij. Wacht even. Oké. Oh, nu is die baas. Wacht even. Ja, daar zijn we. We gaan dus vanaf een park hier in Amsterdam lopen tot aan Centraal. Dus daar ga ik nu naartoe. Ik zal wel proberen het een en ander te filmen. Maar dat moet ik dus even kijken of dat een beetje kan. Want het wordt wel heel erg druk volgens mij. Dus ik ga daar snel naartoe. The whole world. That this is how we unite. Oké, jongens. Angelica is er weer.
En wij zijn terug van de Pride. Het was echt super leuk. Ik vond het echt heel erg leuk, hè? En we hadden dus allemaal... Ze deelden allemaal dingetjes uit. Volgens mij waren die flap dingetjes waar mensen mee liepen, werden ook uitgedeeld, dacht ik. Maar wij hadden dus deze gekregen. Een soort van... We hebben dus lekker eten besteld. McDonald's. Dus we gaan het even allemaal uitpakken. We hebben echt heel veel besteld. Want we hebben ook echt super veel trek. We hadden eigenlijk bijna niks gegeten. Want het liep allemaal een beetje anders dan we hadden verwacht. Want we stonden er om 12 uur. En uiteindelijk liepen we pas weg om 2 uur. Want we hadden verwacht dat we gelijk om 12 uur daar een soort van moesten verzamelen. En daarna met z'n allen door gingen lopen. Maar dat ging net even iets anders dan gepland. En het ging ook nog keihard regenen. Maar gelukkig tijdens het lopen was het echt super lekker weer. Ik zal even wat shots invoegen. Van wat leuke sfeerbeelden. Echt heel leuk. Angelica was helemaal in haar nopjes, ja, hè? Ze was helemaal blij. Ze was helemaal blij. Weet je wat het ook was? Het was gewoon meer dat het zo... Iedereen was weer zo vrolijk. Het voelde echt gewoon een hele leuke vibe hing er. Dus het was echt leuk. En het was lekker weer. Oh, mijn camera knippert. Maar het was echt heel erg leuk. Maar wij gaan even snel dit allemaal uitpakken en lekker eten. En dan zie ik je later. Het is vandaag zondag en ik pak hem vandaag weer even op. Marleen en ik zijn even naar Zuidas geweest om even foto's te maken. Ik zal even in beeld zetten hoe die uiteindelijk is geworden met deze sportdekking. Ik heb hem net ook weer uitgetrokken, want hij was echt super warm. Deze van het merk Para heet het volgens mij. Ik heb nu dit outfitje aan. Ik had dit broekje al aan vandaag. En dit topje had ik even aangedaan bij die sportdekking. Maar dit is het lookje. En ik ben even mijn spullen aan het uitpakken, want we zijn weer terug hier in Amsterdam. Marleen die gaat... morgen naar Wenen toe. Dus die zal jullie ook af en toe wat leuke dingetjes laten zien vandaar. Volgens mij heb ik mijn tas leeg nu. Ik neem nu deze tas mee, want mijn koffer is... Wanneer was het? Vorige week of zo? Kapot gegaan. Dus die heb ik niet meer. Is het klaar? Nee. Bijna? Nee, Marleen is nu... Haar vaas die ze van mij heeft gekregen voor de verjaardag. Die heeft ze nu al, want ze is eigenlijk pas over 2 weken jarig of zo. Maar die is ze nu aan het vullen met bloemen. Zoals wij ook in de woonkamer hebben in die vaas. Dus ik zal jullie straks ook even laten zien hoe dat eruit ziet. Maar ik ga even spullen een beetje opruimen hier. Komt straks een vriendinnetje van Marleen hierheen die ook meegaat naar Wenen met haar. Dus dat is wel iets gezellig. Lotte heet ze. Maar ik ga even mijn spulletjes een beetje opbergen en ik ga morgen afspreken met Anouk, dan zal ik jullie meenemen. Dinsdag ga ik eigenlijk lekker een beetje chillen en heb ik niet echt heel veel te doen. Ik moet wel even wat dingen doen voor samenwerkingen en zo, dus dan ga ik dat denk ik even lekker doen. En verder gewoon lekker chillen en het huis een beetje opruimen en doen denk ik. En dan heb ik woensdag lekker met Angelica afgesproken, gaan we lekker bij haar thuis chillen. En gaan we in de avond uit eten bij Spaghetteria volgens mij. Ik ga haar er trouwens even over appen dat we even moeten reserveren. Dus dat. Ik ga even de spoel hier opruimen. En dan wacht ik even tot Marleen eindelijk roept dat het klaar is op haar kamer. En dan zal ik het jullie ook even laten zien. We hebben wel heel gezellig. Ik kom even laten zien. Dan gaan we zo verder ook eten. Hadden we broodjes gehaald net op Zuid. En zijn we lekker op het balkon aan het eten. Het ziet er niet meer heel lekker uit. Maar ik had... Eigenlijk 2 broodjes. Ik had zo'n broodje. En die heb ik nog. En ik had tzatziki en knoflooksaus gehaald. Om erin te dippen. En ik had een blikje cola. Marleen had dit allemaal. En deze hadden we hadden mijn vader meegenomen. Die hadden we ook nog erbij. Dus wel lekker. Even niet te machtig. We hadden ook afgesproken met onze opa en oma. En tante en oom in Holy Sloot. Dat ligt vlakbij Amsterdam. Hadden we even lekker wat geluncht eigenlijk met z'n allen en elkaar even bijgepraat. Want die zien we niet echt heel erg vaak. Maar, en ik heb trouwens een tatoeageafspraak met Angelica staan voor 31 augustus. Dus de dag na mijn verjaardag. Dus daar heb ik wel heel veel zin in. Dus ik zal jullie later weer even een keer bijpraten of in die vlog wat ik ga nemen en waarom. Is het klaar dan? Is het klaar? Ja, nee, niet helemaal. Oké, mag ik komen? Oh, zo. Oeh. Oeh, dit staat echt vet. Ja, toch? Kijk, deze vaas had ze... Hij kleurt ook nu een beetje paarsig, doordat je de paars in hebt. Ja. Deze vaas had ze van mij gekregen voor de verjaardag. Oeh, het staat wel heel mooi. Ja, toch?
Kijk. En ik moet er niet meer bloem bij doen, want het is eigenlijk gewoon vol. Ja, maar dit vind ik ook veel mooier. Ik vind het denk ik ook bij deze fase en deze setting in jouw kamer niet mooi als je hier allemaal verschillende kleuren bloemen in doet. Oké, dus dat... Dat heeft ze gedaan. Ja, ik vind het echt heel mooi staan. Je loopt dan niet achter me aan. Oh. Nee, dat doe ik ook niet. Oké, ik ga stop met filmen, ga even de boekje opruimen. En dan gaan we straks verder eten op het balkon. Yay, niet meer. Hey. Hallo, vanuit de benen. Wij zijn aangekomen al. We kwamen in de ochtend aan, maar we kunnen pas nu net in ons penthouse. Dus ik dacht, ik ga even een tourtje aan jullie laten zien. Oké, here we go. Hoe ga ik dit omdraaien? Ik ga even een ander clip beginnen. Dus de deur van waar je binnenkomt. En dan heb je hier eerst zie je de badkamer, die echt heel groot is. Met twee wastafels en een grote spiegel. De douche en het bad. Een heel gaaf uitzicht over Wenen, want we zitten op de 5e verdieping. En een wasmachine, strijkijzer. En dan kom je hier, een tafeltje en een eettafel. En een heel grote bank. En daar heb je Lotte. En nog een bar. En gewoon een volledige keuken. En weer mooi uitzicht. En dan heb je hier nog een tv. Top. En een slaapkamer. Met weer uitzicht. En wij waren echt eventjes bang dat het een oplichter was of zo. En dat we een heel klein kamertje zouden krijgen. Maar het is dus echt heel erg groot en gaaf. Oh my god. Echt leuk. Oké. Doei. Oké, jongens. We zijn weer thuis van lunch. We hadden geluncht bij Benji, zodat je hiervoor als goed kunt zien. Maar we zijn allebei echt super moe. En we hebben even wat boodschappen gehaald bij de Albert Heijn. Dus dat zal ik even laten zien. We hebben de chips, want we gaan straks lekker film kijken. Dus we hebben deze en die ander dus. Anouk heeft mango. Zij heeft geen idee wat dit is. Pop dots. Deze denk ik. We hebben dit als toetje. Het zag er zo lekker uit. Dit zijn van die goo toetjes. Met salted caramel cheesecake. Lijkt me echt super lekker. Dus die gaan we eten. We hebben kaas gehad. Want we gaan vodka pasta maken. Daar hebben we echt allebei heel veel zin in. Ik ga even uitzoomen trouwens. We hebben van mij cola gehaald. En we hebben crème fraîche. Tomatenpuree, dat heb je nodig voor die pasta. Ik zal anders wel even filmen een beetje hoe het maakte. Want ik heb het echt heel lang geleden een keertje in een vlog laten zien. Maar ik heb het echt heel lang niet gemaakt. We hebben pasta zelf. Anouk heeft dit gehad. Maar ik weet niet wat dit is. En ik heb geen idee hoe dit smaakt. Het ziet er echt heel vies uit. Maar dat gaan we straks wel merken. Ga je nu je Red Bull drinken? Wil je nu je Red Bull? Red Bull dus. En nog een kleintje voor de zekerheid. En dan zit er nog mijn paraplu in. Want het is de hele tijd zo vies weer. Dus dat is een beetje irritant. Wat? Gaat ze lachen? Hallo, Anouk is er ook. Maar oké. Het is wel een beetje vol hoor. Maar dit vind ik ook. Maar oké. Maar wat is dit nou eigenlijk? Voet, ja. Het is ook heel bekend. Dit wil laten zien. Ja. Het ziet toch lekker uit. Heb je dat vaak gehad? Nee. Heb je proeven? Ja, wat is het? Gewoon zo, hè? Gewoon zo'n donut. Nee, nee. Kijk. Weet een beetje op Dunkin'. Hebben ze het niet bij Dunkin' Donuts ook? Proost. Oh, hij heeft binnen van het donut verder. Ik hoop niet meer. Dat is zo wanneer. Hmm. Ik hou ervan. Ik ben zo lekker. Nee, maar ik breek zo van donuts. Met chocola volgens mij. Dat is wel lekker. Oh, wacht, die kaas moet terug. Wil je nu je mango? Oh, dat is wel lekker. Ja? Nee, ja, ik vind het zo. Wil je die mango ook? Moet je hem in de koffer? Lekker.
Oké, we lopen nu bij Belvedere. Die zie je achter mij. Ik zal hem zo even beter filmen. Goedemiddag alweer. Ik ben bij Angelica, zoals je kon zien. Maar we hebben net even lekker gewoon hier gechilled. En we hebben even wat gewerkt aan onze tattoo ontwerpen. Die we dus willen. Kijk, ik kan even laten zien of heeft Angelica het al weggegooid. Nou ja, dit was wat designs van ons. Echt super mooi, toch? Waar zijn jouw designs? Want dit is die van mij. Ligt dat daarop? Ja. Oké, dit is van Angelica. Daar. Designs. Dat hebben we net gedaan. Hoe leuk. En we hebben net eventjes wat video's teruggekeken van de Berika. Want daar kwamen we. Hoe kwam ik daar ook op? Ja, weet ik veel. Dat was dus een camping waar we vroeger echt heel vaak naartoe gingen. Dus dat heb ik even aan Angelica laten horen. Echt super interessant natuurlijk. Maar we gaan, dat wilde ik altijd al weten. Dat wilde je altijd al weten. Maar we gaan nu op de scooter en dan gaan we richting Spatjateria. En dan hebben we lekker gereserveerd daar. Dus dan neem ik jullie ook wel even mee naartoe. Het is niet echt heel erg lekker weer vandaag. Ik merk wel, het is niet heel koud. Ik hoop wel dat ze binnen kunnen eten. Ja, vast wel. We gaan het zien. Oké, ik neem jullie mee naartoe. En dan zien jullie straks lekker pasta. Ja, nee, toch? Ik proef dit ook niet. Angelica denkt dat dit koriander is wat erop zit. Ik schrok al. Maar ik denk dat het peterselie is. Maar dat komt, kijk, dit lijkt heel erg. Zie je? Nou ja, geen idee. We hebben lekker Aperol. Angelica heeft een colaatje. En wij gaan lekker eten. Guys, het is inmiddels vrijdag alweer en ik ben thuis aangekomen bij mijn ouders, zoals je misschien kan zien en kan horen, want deze lieve meid is weer gezellig bij me. Jee, mag ik een kusje? Ze is zo lief. Wacht even hoor, wat ze dus heel vaak doet. Ik ga het proberen te filmen. Kom eens, kusje. Ja, hoe schattig. Dat zegt de hele tijd. Maar oké, ik zal jullie even laten zien wat ik aan had vandaag. Ja. Ze heeft echt aandacht nodig, deze meid. Ik heb haar echt al lange tijd niet gezien. Het is nu donderdag namelijk. En ik zag haar laatst zondagochtend. Dus dat is best wel eventjes geleden. Maar wat ik aan heb vandaag is eigenlijk gewoon heel comfy en chill. Ik heb deze sweater aan, oversized van Naked. Draag ik trouwens in de maat M. Dus hij valt behoorlijk oversized. Want ik heb meestal gewoon een maat M van Naked. Dus als je, volgens mij verkopen ze, ja, verkopen ze deze nog. Maar hou er even rekening mee als je dat leuk vindt. Ik vind namelijk echt heel comfy zitten. Zo lekker groot met een capuchon. En zonder die touwtjes hier. Ja, ik ga je zo aandacht geven, oké? Ik ga heel even laten zien wat ik aan heb. Dus dat is deze. En binnenkort heb ik trouwens weer een kortingscode. Volgens mij nu zelfs 30%. Dus die zou ik eventjes in beeld laten komen als die al geldt. En anders moet je even mijn Instagram in de gaten houden. Dus als je niet in beeld komt, dan is hij nog niet geldig op het moment dat de vlog online komt. Maar volgens mij is hij trouwens ook pas geldig vanaf 30 augustus uit mijn hoofd, dacht ik. Of 29 augustus, ongeveer die tijd. Dus hou even zeker mijn Instagram in de gaten voor die kortingscode. Dan kun je lekker met korting shoppen bij Naked. En deze broek komt ook van Naked. Die is volgens mij van de... Ja, schat. Van zo'n influencer collectie. Ik kom even niet meer op haar naam. Claire Rose, volgens mij, dacht ik. Met dan zo'n splitje. Hij is trouwens aan de buitenkant. Zo'n splitje. Vind ik wel heel erg leuk. En dit is de achterkant. Ja, schat. En ik wil nog even laten zien, want ik had wat dingetjes nog zelf besteld bij Naked. Dus die zal ik jullie even laten zien. Dit is trouwens niet gesponsord of zo. Want dit heb ik gewoon zelf gekocht en besteld. Want dit was een aanbieding toen. Ik ga even kijken hoor, want Marleen... ik ga heel even mijn vader iets zeggen. Wacht even. Ik ben even aan het kortsluiten bij Marleen. Want wat ik net vertelde dus was dat Marleen aankomt vandaag vanaf
haar vakantie in Wenen. Dat hebben jullie als het goed kunnen zien. Want ik heb wat shots van Marleen doorgestuurd gekregen. Dat ze wat dingen deed. Het is echt heel kort volgens mij wat ze heeft gestuurd. En een roomtour had ik gezien. En misschien heeft ze nog wat extra filmpjes. Dus ik zou alles wat zij stuurt wat leuk is in de vlog plakken. Dus dat is goed dat ze kunnen zien. Maar die vliegt straks weer terug naar Amsterdam. Dus die komt dan straks naar Amsterdam. Dus die ga ik met mijn vader ophalen. Maar ik was wat aan het laten zien. En Marleen zit de hele tijd... dat we haar dus op komen halen op Schiphol. Dus we appen even over hoe laat ze er aankomt en dat soort dingen. Ik ga heel even trouwens bij het licht staan, want het is nu best wel donker hier. Oké, wacht. Ik ga het eventjes hier doen. Ik heb hier altijd een heel handig statiefje. Mijn Starbucks beker. Die gebruik ik letterlijk nooit voor drinken. Echt puur voor als dit statief gebruik ik hem. Dus, mijn haar ziet er trouwens niet uit. Het is super vettig. Maar ik moet het nog gaan wassen. Maar ik had dus dit setje gekocht. Ik ga het nog even aantrekken. Straks denk ik. Dat is namelijk dit schattige broekje. Ik heb hem in maat M gekocht. In maat 38. En dit is de code voor als je hem ook leuk vindt. Hij was dus een aanbieding. Dus ik weet niet of die daarna zeg maar... uitverkocht is geraakt. Dus je moet maar even checken of die nog is. Maar dat is dus in dit leuke kleurtje. Hij heeft ook zakken waar je echt met je handen in kan. Dus dat is wel echt top. Dus dat is die. Ga ik zo even passen. Ik ga het zo even doen. Gelijk kan ik het jullie laten zien. Dan doe ik daarna gewoon mijn chill outfit aan. Alhoewel ik nu ook een chill outfit aan heb om Marleen straks op te halen. Maar dat duurt nog even. Want het is nu pas 6 uur. En we gaan haar pas om 10 uur of zo ophalen. Dus dan moeten we om 9:30 hier weg of zo. Dus dat duurt nog wel even. Maar ik heb ook dit blouseje. Ook in de maat M. In maat 38. En dan heb je deze code. Van dat item. Dus dat had ik bij Naked geshopt. En er komen echt super leuke collabs ook aan. Dat kan ik op zich wel. Ja, van Naked komt er dus wat net aan. En van Fila ook echt heel erg leuk. En wat van wat sportmerken. Dus dat vind ik ook wel heel erg leuk om daarmee samen te werken voor een keer. Terwijl ik nog nooit mee samengewerkt. Dus dat is wel heel erg leuk. Alleen met Stronger een keertje. Maar dat is best wel lang geleden. Ik zal hier nog even andere dingen laten zien trouwens. Want ik had dit gekocht. Ik heb deze twee keer. Ik heb hem ook een keer voor mijn moeder gekocht. Want ik had dit voorbij zien komen dat dit dus heel erg chill is voor in de zomer. Die we niet hebben in Nederland. Maar ik ga nog met mijn moeder naar Ibiza toe. Daar maak ik ook een vlog van. Maar dat duurt nog even. Want we gaan pas in oktober. Dus ik zag deze. Een Lightning Controlled Spray. Van John Frieda dus. Dus die had ik twee keer gerond. Dus 1 plus 1 gratis. Dus ook voor mijn moeder dacht ik. Even kijken of die lekker ruikt. Oh ja, ruikt wel gewoon prima. Maar dit kan je dus dan als het goed is in je haarspray. Ik zal het wel eventjes meenemen dan dus naar vakantie. En aan jullie vertellen wat ik er uiteindelijk van vind. En dan kan je je haar dus daarmee door de zon laten oplichten. Dus die had ik ook besteld. Dus dat was ook binnengekomen. En er komen dus ook nog wat pakketjes aan. Dus dat zou ik ook wel even filmen als het leuk en interessant is voor jullie. Dus ja, dat was het. Ik ga straks wel even filmen als we Marleen gaan ophalen op Schiphol. En dan zie ik jullie gewoon later weer. Ik heb het setje net aangetrokken. Dus ik dacht, ik laat jullie even zien. Hij zat wel echt heel erg leuk. Ik zou misschien 1 knoopje nog aan de onderkant losser maken. Dat vind ik hem nog iets leuker. Oké, wacht. Ja, dan heb je hem iets meer... Nou, ik weet niet. Kijk. Even kijken. Ik moet hem natuurlijk nog een beetje goed... erin stoppen, maar ik vind het wel leuk dat je dan hem iets lager hebt, iets zo'n randje BH en je kettingen die je om hebt. Deze heb ik trouwens ook nieuw. Daar staan de initialen in van Marleen, mijn vader, mijn moeder en van mij. Dus dat. Maar kijk, dit is het setje dus. Ik vind het wel echt heel erg cute. Vooral ook als je dan bedenkt dat je hieronder een slippertje draagt of een sneakertje. Bijvoorbeeld met deze Fila's. Die had ik vandaag dan ook aan. Als je dit, die sokken moet je dan even wegdenken natuurlijk. Maar als je zo een sneakertje eronder aan hebt. Kijk zo. Vind ik ook wel heel gaaf staan.
En ik vind het vooral ook heel erg leuk, want ik heb dus deze paarse tas van Michael Kors. Ik vind dit dan ook een hele leuke combi. Dus dit setje ga ik sowieso houden. Deze komt dus ook van Naked, wat ik zei. En was dus echt super erg afgeprijsd. Ik weet niet meer of ze hem nu nog hebben dus. Maar ja, je kan gewoon je eigen maat bestellen. Want ik vind dit zelfs nog gewoon lekker dat hij wat oversized hier ook valt. En niet zo strak om mijn kont zit. Dus dat is echt helemaal top. Zit ook echt heerlijk. Wel een beetje een apart stofje, moet ik zeggen, ergens. Maar jij is wel heel erg chill. Is terug. Ja, ik had, was vergeten dat ik mijn camera had meegenomen. Maar Marleen is terug. Ja, hij staat aan. Papa, doe even. Oké, maar Marleen is terug. Wacht, kom even hier. Niet gelijk lopen. En vertel even hoe het was. Dat was heel leuk. Je hebt ook echt, kijk dit. Echt geweldig licht. Maar het was leuk. Oké, wij gaan slapen aan hier. Doeg.